We konden nu het al merken dat het kouder was, maar begin ik nog altijd een protte bewolking van de morgen petit, wie het hier en daar glijdt, en op plakken ik mist en dichte mist. Ja, en dan komt die kelt eraan, dan wordt het winter, maar het is nog net zo dat we steeds kunnen hoe daar ik temperaturen onder nul. Wel de verwachting. Joen en vannacht, ja, nog altijd kans op een aantal sneeuwbuien, buikjes, er is wel eens even wat bewolking, het kunnen ze even wat opklaren en het wordt kouder, -1 en -3 graden. De wind uit het noordoosten waait, en die zal matig en vrij krachtig in het watergebied wijzen, op het Vesterloon zwak, op zijn hoogst matig. En dan terug naar morgen. En natuurlijk in de maand die de glijders, maar dat deelt ik van vannacht. En morgen nog een sneeuwbuikje, de zinnen er wat bij, temperaturen 1 en 3 graden. En daarmee wordt het weer wat kouder als juist. De wind uit het oosten en noordoosten waait en die is zwak of matig. Ja, en die zo in het watergebied eerst nog eens een beetje sterker wijzen kunnen. En dan zetten we terug naar de nacht. Dan hebben we door de nacht van vrijdag op sneeuw dus -4, -5 of -6 graden. Mooie sneeuwbuiken, maar ik mooi flinke opklarings. Het fruitjoch, sneeuw, snijn en manje. Sneeuw, flink wat zinnen, sneeuwbuiken. In de nacht matige frost, -5 graden gemiddeld. En dan snijn, starig gewoon de kans op sneeuw, vooral letter op de dag. Manje, kunnen er wel eens flink wat sneeuw vallen. En de wind, die helpt ik aan. En we hebben het winter waar, maar 0 graden nu dag. In de nacht ligt de frost. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.